moet met elkaar toch eens over hebben of we dat ook maatschappelijk verantwoord vinden. Dat zei burgemeester Van der Swan van het Heerenveen een dag na de wedstrijd Heerenveen-Cambuur. Zo'n 300 politiemensen werken op 29 september toen Heerenveen na 13 jaar werd zien Cambuur spelen in de Eredivisie. Dat is 8 keer zo vol als bij gewone wedstrijden. Van de politiemacht wie ingetreden ME. Ik had er 8 uur een politiehelikopter vliegen. Kun je je voorstellen dat mensen denken van ja, zoveel politiemensen voor een voetbalwedstrijd? Ja, het is een unieke wedstrijd, dus ook een unieke hoeveelheid mensen. Normaal zetten we veel mensen in, minder mensen in, maar de politie zei, en dat steun ik, uit voorzorg moest je hier wat extra inzet op plegen, juist vanwege het unieke karakter. Vanuit tientallen bussen die moesten worden begeleid, 1200 supporters. Dus daarom is het ook goed om uit voorzorg wat extra in te zetten, maar dat kan natuurlijk niet iedere wedstrijd. Kronen zei dat er dit seizoen net meer zo volle politiemensen inzet worden en dat is echt net nodig. Nevens hem gaat de politie inzet bij wedstrijden net ten koste van bestrijding van de criminaliteit. Op dat is er nog een orenkant van de medaille, vinden ze bij Cambuur. Betaald voetbal is een van de weinige sporten die de overheid heel veel geld oplevert. Dus per saldo gaat er veel meer geld naar de overheid toe dan dat er uit de overheid getrokken wordt. Het enige is op het moment dat je dan in gaat zoomen op één wedstrijd, op één moment, ja, dan kun je over 300 politieagenten beginnen. Maar als je het macro bekijkt, ja, dan is betaald voetbal gewoon een cash cow voor de samenleving. De Cambuurspelers maatje haar nieuw op voor het duel met Ajax komende snijn. Maar in de vergaderruimte praten politie, burgemeesters en clubs intussen over de wedstrijd Cambuur-Heerenveen die op snijn 26 januari in Ljouwert spelen worden zal. Kijkt u uit naar zo'n wedstrijd of hebt u zorgen? Nou, de eerlijkheid gebied te zeggen dat het wel een wedstrijd is waar je natuurlijk de nodige zorgen over hebt. Omdat wij als club en het betaalde voetbal in het algemeen wel een afbreukrisico loopt als het niet goed gaat. Dat zou ik heel erg vinden voor de club en voor het voetbal. Dus ik heb daar altijd wel zorgen over. Het is niet dat je er heel erg naar uitkijkt.